I'm doing my internship at Global Management Services, which is an event consultancy agency. Ik organiseer het EK Vrouwenvoetbal. Mijn naam is Jasper Mors en ik loop nu stage bij SEAL Amsterdam. Ik ben projectleider van het Drakenbootfestival. Ik werk voor de Vierdaagse Feesten in Nijmegen. All these hotel and event management students found themselves interesting jobs at companies active in event management. Naarmate de stage vorderde ben ik eigenlijk een soort van gepromoveerd tot helpen van de projectleider. Communicatie naar omliggende leveranciers, contacten met de UEFA, contacten met de KNVB. En ja, daar is ze heel goed in. Ik beheer de hele webshop. Daarnaast heb ik de marketingcampagne voor de webshop opgezet. Je werkt 5 maanden aan het organiseren van een eendaags festival. I'm an event planning intern here. I help with the auction and looking for donators. Oh, she is doing great. She gets really well prepared at her school how to do a great job and to really be an asset to every company. Je ontvangt gewoon 1,5 miljoen bezoekers en we zijn met z'n 7, 8 fulltimers. En ik denk dat je daar toch wel heel trots op mag zijn. Wat ik hier heb geleerd is heel duidelijk zijn. Op een gegeven moment moet je gewoon met de vuist op tafel slaan en dingen voor elkaar krijgen. Ik ben heel erg blij dat ik Luca heb, want zonder Luca had ik het niet gehaald, kan ik je vertellen. The European Championship ended great. The Dutch women became European champions.